RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Oh, wat ik er zin in, hè. Dat prachtige mooie blomke. En dat krijgt we zo'n mooi speciaal plakje. En onder de telefoon hebben wij Janneke de Boer. Hi Janneke. Hallo? Janneke? Oh, sorry. Ja, goed. Ja. Sorry. Sorry. Ja. Mijn fout. Hoi Janneke, hoe is het met jou? Dag. Ja, best, ja, heel best. Vorige week is er volgens mij een blomke, of een paar weken geleden al, een oproep van een blomke. En toen dacht de stoer, daar maak ik in voor op, Jan. Ja. En waar is dat dan? Ik ga mijn kwastzuske en mijn zwager, Hans en Jitty Mozes, ga ik opjoen. Omdat ik vind dat zij echt een blomke verdienen voor al hun hudden werkje op hun camper parkeren of hun camper plakken die ze bij hun jachthaven hebben. Oh, en hoe ben je daarbij kwam? Wist dat ik? Ja, dat is een periode. Lien is dat begonnen is in de jachthaven. En ja, ze wonen natuurlijk in een heel mooi gebied. En ze hingen de rondte. En ja, hoe het ooit precies ontstaan is, weet ik net. Maar ik weet wel dat zij maar heel veel leefden dit al je door en heel gastvrij binnen. En nou ja, ze hebben vorig jaar ze eerste worden met hun camperplak en camperplaats van het jaar. En dit jaar bij ze tweede worden. En dat vind ik toch echt wel een blomkewurg. Nou, en of het hoe het blomke gaat, dan hebben we natuurlijk een Gaatse Bosma die voor u op locatie stond. Daar ergens in de buurt bij dat plakje. Gaatse, hoi! Hey, ja, wie bent er? En wie bent bijna ondertussen. We gaan nog vast, we hadden de bus al een eentje jij de del zet. Ja. Want ik denk, als we een link voor de dames zetten, dan valt het op. De grote RTV NOF we bus. keuren je het hoekje om en Jit is dit heel mooi de waskop te vouwen. Ik lees je gewoon achter de bosjes. En een beetje te bespioneren. En dan komen al je meisjes voorbij die toeteren. Het is hier hartstikke een prachtige omgeving hier in Koekhennen. En we gaan mooi die kant uit. Het is wel heel tof. Je bent mij hun allen bezig steeds boeten. Oh, gezellig. Hans en Jetty, ik zal ze beide steen. En het is hier heerlijk waar in Koekhennen. En ik zal de camper steen, het zit lekker vol een jachthaven. En hoe ken dat hier zat dichtbij en zo mooi. Nou, ik zal even erop. Nou, goeiedag! Ja, Jetty die zit met de blauwe wasmand. De blauwe. De blauwe wasmand. Het speelt je hoort al om een blauwe wasmand, om het zo maar te zeggen. Ik zal even naar Jetty gaan. Nou, goeie met je. Nou. Had je al enig idee waar we hier doen? Nee? Het blomke komen, ja, even waar ze dat wijzen. Geen idee, nee. Nou, er hing het hier aan de telefoon en die had Hans en Jitty opjoen van het blomke. Dus zo Hans ik even de boete te komen kennen. Oké. Hans die had het verzinnen zet en die tegen van, ja, je wordt niet met de meisje. Net door mij besteed. Net door mij. Ja. Nou, goeiedag. Ja, Hans en Jetty. Hans, ik wil even een beetje zo van de camera staan. We hebben aan de telefoon en die hebben hem opjoen. Omdat hij een keiharde werkers binnen. Altijd veel in die kleerste natuurlijk. En je met eerste Jan, bij de camperplaats van het jaar. En je hebt een hele mooie jachthaven. Kan je er iets over vertellen? Wat spelen zich jou in Koekhennen? Ja, je speelt van alles. Ja, ja, het is op heel wat rustig, we moeten beter waren. Maar Was het net mij? nee, niet echt. Nee, Niet echt. net echt. Nou, en degene die aan de telefoon hing, dat is familie. Zwager en schoonzuske. En je zit momenteel in Assen. Ah. Hij heeft ieder idee waar het is. Ja. Ja, Katrine Janneke, denk ik. Ja. Janneke. Ja, Janneke die had een hele mooie mail geschreven naar echt VNF daar. Ah. Naar het verhaal bij dat Jim een blomke vertellen. En nou, bij deze dus een heel mooi blomke Wat leuk. van Jilde daar. Ja? Ja? Nou, Bijna genoeg. Hoe vind je hem dit? Ja, nee, mooi. Bedankt. ja. Ik ben er stil van. Ja, hè? En Ja. ik ben nooit stil. Nee. Want Ja, ik shit, dat zit moet echt bij een me- koor, hier zit echt bij een Zit koor nooit en dan stil. ja, dat weer bobbetoon. En Ja, dan is er hier ja. en dan ik zo. Ja, Iedereen is stil. super. Ja. Nou, Jou is een heel mooi plakje. Janneke is op de telefoon. Ik wil maar wat ze Janneke nou zei. super bedankt Janneke. Hartstikke leuk. Niks bedankt, graag Je hebt niks bij waarom zo. Nee, ik heb wel. Ja. Komt helemaal Nou, goed. hartstikke leuk. Wat een verrassing. Je bent er gewoon beduust van, Hans en Bouke, hè, Janneke. Het is wij helemaal, zitten het al in helemaal rond te hier. gek. Hoe Ja. mal het weer goed met En die. dan stel je samen de was op te hingen en dan in één komt er een om mijn momke en camera. Ja. Dat is echt heel tof. Super. Hey, Annette. Heel Dan mooi. heel veel succes hier in Koekhennen met de jachthaven en de camping. En we komen vast. Nou, ik get het wel. Ja, Gaatse, die praten wel even door. Ja. Ja. Gaatse, bedankt hè. Yo, hoi hoi. Bloemetje
RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio.